Na de winterstop en een trainingskamp in Spanje begint FC Dordrecht vrijdagavond aan het tweede deel van dit seizoen. De Schapenkoppen staan momenteel vijfde in de keukenkampioendivisie. En dus is de doelstelling voor aan het einde van het seizoen duidelijk. Ja, ik denk dat iedereen weet dat we want to play the playoff. Because yeah, when you are four in the league after the first half of the season, yeah, you cannot say you don't want to play the playoff. And also all the team want to play the playoff. Dus we will do everything to play the playoff. Ja, goed, als jij meer dan de helft van de wedstrijd hebt gespeeld en je staat gedeeld vierde, ja, dan kan je moeilijk gaan roepen dat je daar niet wil blijven. En de club heeft ook duidelijk een signaal gegeven door twee versterkingen te gaan halen om er alles aan te doen om in die playoffzone te blijven. Is de selectie nu rond? Qua spelers die moeten de selectie versterken wel. Of er moet verrassend last minute iemand anders weggaan. Maar daar hebben we nog geen bericht over gehoord. Deze winter kwam ook het nieuws naar buiten dat de aanvoerder van FC Dordrecht, u hoorde hem net al even, zijn contract met 2 jaar verlengt. Zelf geeft hij erbij tekst en uitleg. It's 3 years now I am in Dordrecht. Dordrecht gave me the chance to play in KKD. Also I am the captain and we have a lot of ambition to go maybe we never know to the Eredivisie. No, we are 4 or 5 in the league and I think everybody want to play the playoff. Dus yeah, was a good reason to sign again. Deze winter ook een aantal vertrekkende en nieuwe spelers. Abdullah Aberkane, Mallory Nok, Benjamin Reemst en Boubacar Camara mogen op zoek naar een andere club. De nieuwelingen zijn de Belg Dylan Mbayo en deze Zwitser Leo Sedou. Dat er zeker 2 versterkingen zijn. Alleen ze hebben nog wel een weekje, 10 dagjes nodig om weer helemaal wedstrijd fit. Want er zijn wel 2 spelers die komen uit een langere periode waar ze niet gevoetbald hebben. De aftrap tegen Helmond Sport in het Matcheholic Stadion, dat binnenkort het M-Scores Stadion gaat heten, is vrijdagavond om 8 uur.